In deze brief, die het Omroep Friesland kregen had, wordt suggereerd dat Jelle Hiemstra zelf de mishandeling in september in scène zet had. Zo zou Hiemstra, de briefschrijver, €74 en een bivak moet seizoen ha en in ruil daarvoor moest de man bij Hiemstra aanbellen. Het ministerie, dat intussen ook een brief in handen kregen had, neemt de tip serieus. Het past in wat we van begin al gezegd hebben, van dat we alle scenario's hier hebben letten. En ja, het kan wijzen van dat er echt iets oors aan de hand is. Nou, dan zou die brief misschien iets hoe kennen. Maar we moeten natuurlijk ook nog onderzoeken in hoeverre dat die brief op waarheid berust. Nevens de postcode zou de brief afkomstig wijzen moeten uit de Tulpstritten in Snits. Daar kent liek wel eens net iemand de briefschrijver. Ek Hiemstra zelf kent de brief en de schrijver daarvan net. Hij neemt het misselijk meidje en beschampt hem. Hij wil graag weten wat de brief schreeuwen had en dat wil justitie ook. Voor zover dat wij dat zeker weten kennen, dan zou het daar wel inspanningen over verrichten om daarachter te komen. Want dat kan natuurlijk wel betekenen dat hij krijgt toch iets meer weet van wat er al gebeurd is dan dat wij nou op dit moment weten. Hiemstra stapte eind oktober uit de PVV-fractie. De joerdijstige fractievoorzitter van de PVV, Otto van der Galien, distancieert hem van de brief. Hij kan hem net voorstellen dat Hiemstra zelf achter zijn mishandeling zit.